Tot slot, Aruba. Ja, nogmaals, Marcus Spinoza van 24horen.com vanuit Aruba. Er wordt telkens gesproken van een democratisch deficit. Het Caribisch deel van het Koninkrijk, maar er is ook een gebrek in gelijkrechten in de Nederlandse Koninkrijk. In Aruba en Curaçao is nog geen mogelijkheid om van homohuwelijk. De Arubaanse regering moet nog besluit nemen als ze in cassatie gaan tegen een vonnis die dat mogelijk zou kunnen doen. Nou, wat is de Nederlandse regering zijn standpunt in deze dilemma in het Koninkrijk? Het Koninkrijk is niet een koloniaal rijk. Het Koninkrijk bestaat uit 4 landen die gelijkwaardig zijn. Waarbij Nederland, dus het Europese deel van het Koninkrijk, ten aanzien van de rechtshandhaving en de overheidsfinanciën wel binnen de verdragen die er gesteld zijn, afgesproken zijn, wel ook via de Rijksministerraad een zekere mate van toezicht kan houden op aspecten van de rechtshandhaving en de openbare financiën. Ik ben geen jurist helemaal tot in de laatste artikelen gespecialiseerd in het Koninkrijksstatuut, maar ik vermoed, maar dat zouden we dan even moeten uitzoeken samen, dat de aspecten die u noemt, dat die echt regarderend zijn de bevoegdheden van de eilanden. Ja, natuurlijk, maar Nederland probeert zich profileren zoals beschermer van het homohuwelijkrecht in de hele wereld. Ik was ook aanwezig in het bezoek bij Californië en ik zag de koningin daar aan de Castro District een soort bezoek doen. The Netherlands and San Francisco share so many things in common, but this support to the community, it is something that we feel so strongly about. Que la felicidad que me da de estar acá y poder estar acá para luchar para estos temas tan importantes de inclusión es increíble. Het is een beetje raar dat u geen standpunt heeft in deze thema. Nee, we hebben er een standpunt over dat wij vinden dat waar je bed stond, welk geloof je hebt, wat je seksuele geaardheid is, je geslacht is, dat het ook maar enigszins van invloed mag zijn op wat je kunt bereiken of de toegang tot het huwelijk. Dat vinden wij. Maar het is niet zo dat wij dat kunnen opleggen aan andere delen van de wereld. Wij kunnen andere delen van de wereld uitleggen hoe wij ermee omgaan. Overigens ook met horten en stoten. Want het is ook niet zo dat wij hier een rechte koers hebben gevaren naar het homohuwelijk, of een rechte koers naar abortus, of een rechte koers naar volledige gelijkschakeling qua rechten van vrouwen en mannen. Het was mijn partij die in de Eerste Kamer 1980 nog de abortuswetgeving blokkeerde. Nou, liberale partij, om redenen die toen relevant waren. Dat zijn processen die soms jaren, soms tientallen jaren kunnen duren. Maar wij vinden er wel wat van. Dus als men ons dat vraagt, dan dragen we dat uit. Maar het is niet zo dat wij moreel het vingertje heffen naar andere delen van de wereld waar andere opvattingen zijn.